Juist. Goed zo. Doorgaan. Nou, we zijn hier vanavond bij een vereniging voor zwaardvechten in principe. We zijn de Friese vrijvechters en wij vechten eigenlijk in de middeleeuwse technieken doen we na. Mooie wat je in films ziet, dat zie je vaak dat ze slagen iedere keer heen en weer gaan. Dus een slag boven en dan weer een slag de andere kant en weer een slag aan die kant. Wat je nu vooral ziet is eigenlijk dat het heel veel zwaardvechtspel pas begint zodra twee zwaarden contact met elkaar maken. En dan gaan ze elkaar voelen wat de ander gaat doen. En dan gaan ze meer heen en weer dansen om uiteindelijk een opening zien te vinden. En dat lijkt heel wat anders dan in de films. Het ziet er spannend uit. Ja. Is het fysiek nou ik zwier om te dwan? Nou, best wel, ja. Het echte sparren wel, ja. De gewone oefeningen die ben redelijk relaxed, omdat het dan echt muziek is. De techniek zo perfect mogelijk te doen. En dan op een gegeven moment repetitief, want dan was het in die motorisch geheugen, hè. Maar echt het sparren, dat is wel heel heftig, ja. Nou, ik zie hem ik zwitten inderdaad. Ja, zeker. Er is toch echt een gewicht in de hand nog, hè. Dus, Ja. ja, dat is wel voor mij. En wat is er nou zo mooi aan? Ik denk een combinatie van verschillende dingen. Kijk, we hebben natuurlijk een groepsverband, hè, teamsport in die zin. Je hebt iets fysieks, maar ook een stukje historie. En ik denk dat ik dat daarbij echt extra verdieping vind. Dus dan bestuderen manuscripten, kijken hoe je dat over kan zetten. En dan leer je iets van de geschiedenis van je voorouders. Kijk, dit is bijvoorbeeld een manuscript vanuit de middeleeuwen. Dit is een replica gemaakt van eentje. Dan kan je bijvoorbeeld zien dat de tekst is in het Oud-Duits geschreven. Dus je moet maar een beetje kunnen lezen wat er staat. Gelukkig zijn er mensen die dat al vertaald hebben. En er staan heel veel plaatjes eigenlijk in hoe bepaalde technieken werken. Er staat maar een sumier stukje tekst bij. Dus daar moet je dus van uitzoeken. Ja, wat bedoelen ze in die tekst? En hoe werkt zo'n techniek nou dat daar beschreven staat? En hoe oud binnen deze teksten? Dit is een manuscript uit 1459. Dat is heel oud. Nou, Sjug ik even naar die linker arm. Ja. Het is net heel zonder gevaren, nou wel. Nee, dat klopt. Nee, ik heb een val gemaakt tijdens het worstelen en dat is een beetje uit de hand gelopen. Dus ik heb niet genoeg rust ervoor genomen en daardoor is het wat ontstoken. Ik heb een overmoeide pols. Maar verder, het valt op zich wel mee als je maar gewoon heel duidelijk de regels aangeeft en de regels volgt. En gewoon weet wat je doet. En gewoon ook goed naar de tegenstander luistert. Nou, hij hem net heel vol op beschermende kleding aan, valt mij op. Nog niet. Nee, het gaat nu even op technische snelheid. Dus dan kunnen ze even langzaam oefenen. En als ze straks inderdaad op volle snelheid gaan slaan, dan hebben we inderdaad meer bescherming nodig. Dank.